Het voormalige Rabobankgebouw in Den Bosch is nu een kantoorverzamelgebouw voor ondernemers in de regio. Het is heel goed voor de leefbaarheid en het werken in Den Bosch. Het is een plak van heel grote verschillende bedrijven in eigenlijk een hele brede tak van administratieve functies, van kappers tot aan tekstschrijvers, tot aan media. Er zit een hele brede verscheidenheid van bedrijven kun je hun plak vinden. Nou, eigenlijk willen we wel graag wat meer ruimte en wat centraler hier in de buurten zitten. En eigenlijk wel wat vernaaien. En wij willen eigenlijk nog wel wat groeien. Dus dit bood hele mooie mogelijkheden. En het is hier netjes. Alles is goed voor elkaar. En wij passen hier gewoon mooi te plak in deze ruimte. Ja. Ik ben medisch pedicure en sinds kwart ben ik hier vestigen omdat het centraal lijkt van Den Bosch en royaal parkeergelegenheid. En de praktijk bevindt zich op de begane grond en voor de oudere mensen is dat wel ideaal. Ik hier mijn kantoor in Ljout en heb nog steeds, alleen nog dat stapt naar deze maand. Ik heb een kantoor sinds 2017 in de West-Rijn. Alleen de toekomstmogelijkheden en de groeimogelijkheden in de West-Rijn die zijn net zo, zat hier wel binnen. En faciliteiten ben je wat beter. Het zijn in wezen, zo goed als dezelfde prijs die ik hartstikke in de West-Rijn betaal en iets beetje meer. En ook dan het verschilsje. En de mensen uit de West-Rijn die zeggen dat nog wel, want eerst kreeg ik nog wel een beetje wat commentaar van hoe is het nou uit de West-Rijnwijk in. Maar als ze een keer uitleg weten en het verschil ik zien dan snappen ze het wel. Je komt nou wat meer reuring, met oren bedrouwen. En dus wat dat ik is dat hartstikke leuk. Ik denk ook dat echt heel mooi wijzen kan voor de bedrijven die zich hier vestigen. Dat is toch aan een mooie synergie krijgt en ook meer gearwerkingen krijgt tussen bedrijven onderling. Hè. De journalisten van de West-Rijners zitten hier inmiddels ook. Dus de lijntjes worden heel kwad in die zin. Dus dat is hartstikke leuk. Momenteel zijn er nog volle ruimtes beschikbaar. Dus bedrijven en ZZP'ers zijn van harte welkom om nog ruimtes te huren. Er kan een legio aan bedrijven kun je hun plak nog vinden op het administratieve vlak, op het verzorgingsvlak. Maar ook bijvoorbeeld iets in sportscholen of andere sectoren. Dat is heel breed wat je een plak vinden kan. En de kantoorruimtes die nog beschikbaar zijn, de lidsten zijn 17 tot 18 vierkante meter. En de grootste wordt tot 200 tot 300 vierkante meter. Dus er is nog plak zat.